liedje doen. Dat liedje. Lekker dieven! Oeh, dit komt net goed. Aan een lighter draag. Dit vertrouw ik niet, hè? Nee, ik kijk net. Ik wil nou een hele drukken. Hoe kan je? Net schrikken hier nou. Goedemorgen. Een nieuwe dag. Een nieuwe vlog zaken en we vinden je. Hier is weer hartstikke druk. Ja! Wat stuit er je? Zakenmaat duurt ballen, jongen, hè? Tje waar mama? Tje de West? Streng, wedstrijd. Tje de West train. Jongen. Heel eind. Nee, is dichtbij. 4 minuutjes. Ja, dus we gaan op naar de wedstrijd nog een bakje koffie scoren. Echt hoor. Echt hoor. De auto is hier en daar bevezen. Goed, hè? Zit de klep nou net goed? Oh, dacht ik al. Ik had wat te dik inpakt, denk ik. Poging 2. Shit, zo goed. Is dat goed? Hey! Wacht op me! Zaken mag ik het. Net liedje doen, net liedje. Maar nou altijd dit grapje, heid. Hoe gaat het met de team? Hoe gaat het met de Oh, zei hij dat? Oh. Koffie. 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 Ja. Koffie. Oh, wat een plezier, Elke. Nou, we zijn in de wedstrijd. Ik had er weer nog 10. Ik ben benieuwd wat de jongens hier dwangen. Ze krijgen nog in de laatste instructies van Jouke. Goed luisteren, jongens. Goeie. Oh, supporter. Ja, dit is echt supporter, hè? Oh. Ja. Hoi. Oh, maar dan hier een fietserfeest, ja. Smoor er ook maar niet uit, joh. Grappig om te zien dat ze steeds al meer echt melk doen, hè? Ja. Vet leuk. Echt al een teamke wordt het. Terug in zaken. Doe pasen. Ah, jammer jongens. Was de bal ik maar ja, of hoe dat net? Oh, fietsen los. Wil je nog een fiets zet los? Dribbel die maar in. Oh, wacht even. Even aan de kant. Ja, nee jongens, samen. Dribbelen, zaken, dribbelen. Nog een keer. Doe Jaren, goed zo. Kom Lucas. Terug in zaken. Ah, jammer. Oh, wel lighter. Help hem maar even doorheen. Ja, je maar. Ieder los, nee, dat maar. Beste redding weer dat heet. Netjes. Oei! Klasse, Lucas. Goed zo, Milan. Oei. Stil, ja. Ding in. Zak de bal. Kom op. Ik is toch nog een beetje merken dat er ziek is. Zijn energie is al aardig op. En anders dan had er energie voor het zingen. Dus hij doet het super goed. Liet zijn man juist alleen nog zie ik op de bank en nou sprint er hier alweer op. Lekker heel daar, is toch lekker chippies? Oh, wat lekker. Wat een feest. Oh, hier, een chippy. Nee. Oh, lekker. Lukt dat? Zie maar, ze een beetje heen beter. Oh. Zaken, speel die maar door. De eerste helft hebben we aan. Gaan we even opwarmen. Het is best fris. En dan gaan we naar de tweede helft. Zitten. Oei! Ja, doe Ja, maar. die maar. Zitten! Ja, goed zo. Lekker
Zo, Hoppa. high five doen we dan, hè? Kom maar erin, jongens. Het gaat zo mooi hoor. Hè? Kom net. Hey. Lucas, get best. Kom je, Jorren? Die neus is kort. De neus laat me vieren. Neusie. Oeh, ik sta koud. Dan moet je luisteren naar de coach, joh. Zitten. Voorzet. Oei. Even een oorstand. Hij is indruppelen, hè? Hij is indruppelen. Even een oorstand. Ja, druppelen en dan de zaken. Ja, boe. Voorzet. Goed zo. Go zaken! Ah, jammer, jongen. Ja, dat is mooi geweest. Helaas. Ja! Woe! Hoppa! Ze heen je ook wel heen. Klasse tappers! Zaken eruit. Zaken eruit. Oh, Pieter! Wie denken wij wat zaken hebben, maar de Pieter zit last. Die had gewoon even hier opzag. Die wordt even de Pieter vest. Wat zei je? Waar go! Oh. Ik dacht, ik was aan de klinker. Wie zei aan die voet rennen? Ik denk, ik goed voet. Zaken vrij rennen. Oei! Nee, Ike. Hildo had haast haar nog, maar het is ik haast dingen, joh. Kom maar, Lucas, nog een keer. Haal ik nog een keer. Goed zo, jongens. Naar de goal, doe maar. Ja, zie je dat? Ja, goed. Ja! Ah! Woe! Ja, dan laai je hem bovenop, die zeg ik. Oepsie. Nou, als ze mij een penalties doen, dan gaan we zo op naar Burgum, even naar Opa en Beppe. Die hier de Sinterklaas nog wat bracht. Dus dat maken we nog even zien wat dat is natuurlijk. Oei. Ja, die kan ik even een naam noteren. Daar komt Sjaki. Zaken. Klasse, jongen. Dan maakt je een hele lange regen. En dan bedanken we alle pakers en beppers en memmen en heid. En dan werden we strainer erbij. Ja! Dankjewel, hè. We zijn weer thuis gekomen, krijg bij Opa en Beppe wij. En daar heeft Sinterklaas nog wat gebracht. Laten we eens even zaken. Die is voor mij. Hot Wheels. Deze. Vuurwerk, sterkers en van die, hoe heet die ding? Knalerten. En J van Jelke. De J van Jelke. T van Chits. De T van Chits. Oké. Wat zit er nog meer in, Hilda? Oeh, heel voorzichtig. Wat zit erin, Heid? En nou. Die past echt perfect nu. Maar we gaan een mooi plakje versiekje, hé. Voor Ilda. Sheila, die is met die. Ik dacht natuurlijk ook niet zo. Ah, papegaai. Wat een, op een plakje werd er net zo vol in. Zeg, dit is hier wel? Ja. Ja! Oeh, dit komt net goed. Aan een lighter draag. Dit vertrouw ik met je. Nee, ik kijk net. Een auto beginnen en een bus. En dan hebben we dus ook nog een vrachtauto. Super cool. Nou, we zijn onderwijs naar de Grenzer Peen. Daar gaat Boukje, die stiert er op een Lietse Christmarktje. Nou, we staan, ik heb wel even een zien. We gaan Jiske bij. Jiske zit in de kofferpak. Daarom willen we eigenlijk even naar Hoesta gaan. En ondertussen luisteren we naar Max Verstappen. Want morgen is het Safir, de beslissende wedstrijd. Dus morgen wordt een hele spannende dag. Maar we gaan nu dus even op naar de Christmarkt. Ze zijn kattenbrouw aan het afbreken. Hoe schande. Uw ontmoetingsplek. Ja, Jelke en ik hadden daar al kwart voor het eerst getroffen. Daar ben hij mijn verliefde zaken. Dat is gek. En nu breken ze het aan. Super sneu. Nou ja, beter dat ze dat afbreken dan dat we afbreken. Ja, nou? Om beter op de tijd te rijden. Had Max bal? Oh, het staat lekker al. We zijn 10 op dit moment. Hoe volunteert zit er nog in het hoekje boven? 0. Laat hem varen. 0. Hij is binnen. Oh, dit is wel spannend. Dit wordt geen verbetering. 0. Bal nummer 13. Maar Afval. In de pocket. Max had bal. En Linda speelt nog even naar 3. De rest verbetert zich wel. Max bal. Zo Hamilton 12. dan?
position voor die hele belangrijke wedstrijd. Ja, geweldig daar. De familie Pekjoff verstoppen. We zijn in de pijn. Daar is het. Dus ik zal even Ildo pakken. Mammy. Ja. Zie je hoe dat die tuin van u is weer? Oh, dank u dat de tuin. Oh, dan moet je met erin zitten. Dat is het over meer. Oh, dat hoeske denk ik. Die is leuk. En trampoline. Ik zit hier zout hechtelen mensen. Ah, dat doen we net. Dat doen we net. Hoi Jeske. Hallo. Hoi, hebben we hier een fan? Hallo. Zullen we zien wat boutje al je had? Dit is leuk. Oeh, lekker vuurlijke erbij. Oeh, lekker. Wat willen we hier voor wenszaken? Nou, laat me eens even zien bouwen. Wat gaan we hier al even mooi? Ach, wat leuk joh. We blowen wat in de Christsfeer boutje, hè? Ja. Daar houden we toch wat van, hè? Oh, dit is echt zo groot, joh. Ja, vet mooi. Oh, maar hier is het prima uit aan. Zo'n kacheltje mooi, jongen. dat is heerlijk hier, hè? Is er weer labberen? Hey! Hey, lieve. Ja, Novo. Beppe. Zij is toen Beppetje, wie? Dat is een vieze moeder. Zullen we een zakensje? Die ben op het vuurwerk ja. Nee, we zien wat die jongens hier bedijn hebben, hè? Wat voor vandalisten ben dat jij? Ik wil nou een hele gruppe. Hoe kan je? Dus even zien wat eruit komt. Net schrikken heel nou. Knalt er of valt het daar? Oh, gelukkig. Oh, shit. Die is mooi. Die ben mooi, Hilda. Knetters. Zo, de knetters. Ik weet helemaal niet wat het is. Gezellig hier, hè? Nou jongens, echt super leuk. Even naar de fair van Boukje. En een squashzuske. Zaak is nog mooi aan het badje met de jeugd. Ildo had wat chippies en wat drinken. Ik denk dat we aanstaan weer op hoe zo'n matten. Ben we eigenlijk weer warrig. Maar echt een super leuke dag. Zaak van Mond Voetbal in West. Nou, hier is weer gelukkig wat opknapt. En wie zo'n steeds, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je en zet blauwtonk omheen. En via het net. Chill op de download voor op je tablet als telefoon. Hey, wat een nieuwe chitvlog. Doei!